wist ik even net wat ik zeg. Wij doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Nije klein. Wist nog dat Beerboeloe juist eruit nu gewaad terug wieken op haar jeddiefeest? En dat Jannie doe zijn hier dat het er sa net hinnen koe? Daar wie Beerboeloe zelfs al van schrokken. Maar Jannie, ik had deze broek al zo lang. Hij zit mij het allerbest en ik viel mij mezelf in deze broek. Maar Jannie hier terugzeurt. En Beerboeloe hier een bedrijf bellen uit de kiele gids. Tot, Bij mij thuis? even later, stier er al in op een stoep. Mag ik erin komen? Ja, mooi. En denk erom, we willen een echte make-over. Alles in één keer goed. Miauw. Nou, dan beginnen we voort, maar video ik net? Nou, ik heb van alles bij me. Nou ja, ik leeuw wat ik jou zou zeggen, jou binnen er volle een taat. Tja, waar kan daar nou tjen op? Beerboeloe gaat onder het mes. Oh nee, toe. Oh, maar dat kriebelt, maar dat, nee. Oh nee, maar dat wil ik net, nee. Nee, ik hoor net van wetter. Oh, help. Nee, je moet je omdraaien, netje. Oh, nee, maar dit past. Maar na een paar uren het werkje is het klaar. Oh. Nou, Beerboeloe staat voor de spiegel. en? IJs is er heel optuin. Oh, ben ik dat? Miauw, ja, dat bist toe. Oh, geweldig, miauw. Wat een stuk bist u nou. Oh, als weekendijds als jocht. Oh, miauw. Ja, ik leeuw het ek. Maar dan beschuchte de rekken. Oh, jongen. Nou, zo'n 100 euro. Oh, nu moet ik stil haast red. Hoe moet ik dit betalen? Miauw, wat kan schelen? Zocht er allemaal geweldig uit. Waar maalt er dan nog om geld? Lijkt het wel een filmster. Miauw. Beerboeloe rint naar Wieke in zijn nieuwe outfit. Ja, een mooi bosje bloem kan er net meer af. Ik ben helemaal failliet. Zucht het er bij hemzelf. Ik hoop je maar dat Wieke deze echt mooi vindt. Ik alweer in zijn oer. Maar als het bij Wieke onderdoor komt... Hoi Wieke. Waar bist toch? Nee, ik geloof net te veel koorkinnen. zei Wieke, wat stikkelig. Maar Wieke, ik heb bloemen voor jou. Stammer het Beerboeloe. Bloemen? Ik zag alleen maar een bosje stielen. En dan klapte de deur dicht. Nou, En Beerboeloe rint verbjusteren naar huis. goh, maar dit is echt wat. Doe je als meer alles wat goed is het wel net goed. Oh, zo'n 100 euro. Vreselijk, hè? Ze wil me net meer kennen. Oh, vreselijk. Sneu, hè? En hij zucht er nog best aardig uit. Hè? Nou, Mama Sjen, hoe het verder gaat.
lekker sliepen.